En dan is het nog heel tijd dan ruimt het, zit er een stevige wind en we willen ze graag een langere, droege periode. Maar die zit er nog net aan te komen. Een winterzwaarbeeld zit er ook net aan te komen. En op deze 1 november is het dus gewoon jest. Wel, joen en vannacht. Joen een aantal buien, maar kans op tongen. Die had vooral voor het kust- en waardgebied. Temperaturen vannacht 5 of 6 graden. En dan de wind, krachtig onthut. Die huttewind in het waardgebied. En die komt uit west tot zuidwest waai. Maar hoe verderop we de provincie komen, hoe rustiger de matige wind. Krijgt 304. En dat binnen toch wel aardige verschillen. Morgen we gaan morgen allereerst bewolking, zinnen. Nou, die zinnen is er vooral in de maand bij, in de midden de meeste bewolking. Maar ik werd een aantal buien in het kust- en waardgebied met kans op tongen. En verderop in de provincie let er eens even wat rein. Temperaturen morgen 9 of 10 graden. En de wind werd eens even uit het zuiden en het zuidwesten waai. En die is dan krachtig onthut in het waardgebied. En die neemt letter op het dag vlug gauw. Morgen nog een paar buien en dan op naar het bijbeeld van het weekend, dus het fruitsjoch. Sneeuw. Ja, in het waardgebied, kustgebied vooral, ik wil even zinnen wat buien, buikers en de temperaturen hoe daar zijn 10 graden. Maar er is een protte bewolking, hè. Sneeuw, wat meer zinnen, wat minder buien, maar toch nog geen droog waar en een temperatuur om er bij de 9 graden heen. Dan man je 8 graden, nog een graadje koeler. Nou ja, en hoe het verder uitpakt, we maken morgen maar weer even in het waarsje.